volgende nummer heet Koortsdroom. Geloof geen woord van wat je hoort op straat. Een nieuw syndroom dat plots weer overgaat. Want ik heb koorts en ik droom van een buitenlands café. Ik stel bier, adem in en ik neem de asbak mee naar het terras. Waar ieder jaar weer dezelfde mensen staan. Ze zijn dronken en praten wat hard door elkaar. Niemand weet hoe laat het is totdat ik weer een afspraak is. Ze denken dat ik alles kan, maar ik ben nog veel meer van plan. Ik loop achterwaarts, maar bots frontaal tegen iets wat ik al ken. Wel, het zijn lang vervlogen beelden. Men raakt veel te snel gewend aan leugenaars, goochelaars en het verwarde soort. Door al de medicatie is zijn verstand doorboord. Niemand weet hoe laat het is totdat ik weer een afspraak is. Ze denken dat ik alles kan, maar ik ben nog veel meer van plan. Niemand weet hoe laat het is totdat ik weer een afspraak is. Ze denken dat ik alles kan, maar ik ben nog veel meer van plan. Zo gehaast naar de overkant, zo verbaasd beter zonder dan. Ik weet het niet, maar alles kan. Vergroeid, verdraaid in handen. Zo gehaast naar de overkant, zo verbaasd beter zonder dan. Ik weet het niet, maar alles kan. Vergroeid, verdraaid in handen van niemand weet hoe laat het is totdat